Hi, ik ga het met jou hebben over kaart 31, de zon. Ik zal hem laten zien. Dit is hij van de Meelnormal, waar velen van jullie mee werken. En dit is de Gilded Reverie kaart. En er zullen ook ongetwijfeld velen van jullie mee werken. Of met nog andere soorten kaarten. Ja, de zonne. Nou, ik zou zeggen wat er op te zien is. Ik zal het even bijhouden. Ik hoop dat je het goed kan zien. Op de kaart van de zon is een opkomende zon te zien die hoog staat te stralen aan de inmiddels rode lucht. Kijk maar. Daaronder zijn vele bergen te zien. In het medaillon staat ruiter 1. Het is een rode kaart. Het is een zeer positieve kaart en de zon wordt niet gebruikt als persoonskaart. Nou, de zon, we gaan het erover hebben. Een zeer positieve kaart. Deze kaart staat echt op zichzelf. Liggen er dus allemaal zwarte kaarten omheen, maakt niet uit. Deze kaart blijft zijn positie behouden. Het is gewoon een sterke kaart en het blijft een hele sterke kaart. Nou, de zon die staat echt voor een super groot geluk. Een super groot geluk en levensvreugde. Een mooie toekomst, mooie relatie die veel om elkaar geeft. Niet alleen maar geven of nemen, nee, geven en nemen. Goed en stabiel en in balans. Een hele sterke kaart. Het kan ook als werkkaart zijn. Dan mocht je deze trekken, dan is het gewoon een mooie baan, een mooie wensvervulling. Gewoon leuk en fijn en het ligt je echt aan je hart. Deze kaart is heel erg sterk en ook sterk in zijn zonneschijn. De zon is echt niet voor niets ook zonneschijn. Dus zo kan je hem ook echt benoemen. Even kijken, want wat velen niet weten is dat deze kaart ook staat voor spiritualiteit. En dan zou ik zelf wel zeggen, doe er dan het mindje bij. Want dan is het zeg maar 1 en dan staat het echt voor spiritualiteit. Dus als die bij elkaar liggen en je hebt een spirituele vraag, dan is het echt wel heel mooi als deze kaarten naast elkaar liggen. Dus dat is iets wat je misschien nog niet wist van de zon. En dat kan je zeg maar meenemen ook wel in je leggingen die je zelf hebt. Goed, de zon. Over spiritualiteit hebben we het natuurlijk al gehad, maar wat daar ook natuurlijk mee te maken heeft, zijn de lichtwerkers onder ons. De lichtwerkers die kunnen ook worden aangeduid met de zon. Dus hoe mooi is dat? Voor net dat stukje mooie geven aan een ander, dat die ander ook heel veel kan door zelf in zijn kracht te staan en te ontdekken wie hij zelf is. Dat is echt wel wat de lichtwerkers graag doen en graag willen zeggen tegen anderen. Oké, de zon. Maar goed. Even een ander kantje van de zon, omdat ik natuurlijk zelf de kaarten van de zon ook gebruik. Dan staat deze kaart voor. Ja, dat zullen niet zo gauw doen. Normaal mensen zullen dit niet zo snel doen, want die werken vaak met rode en zwarte, zeg maar, dat ze dat in hun hoofd hebben. Het kan ook zijn dat ze het niet doen en dat ze wel werken met kaarten andersom. Maar als de kaart dus andersom ligt van de zon, dat betekent juist een heel groot ego. Narcistische trekken. Ik zal niet zeggen narcistisch, want ik ben geen arts, geen dokter, wat dan ook. Dus ik hou het even bij narcistische trekken. Narcisme, dat moet echt zeg maar een arts zeggen, een psychiater in dit geval. En dus ik zeg gewoon even in het filmpje narcistische trekken. Nou, daar kan ik dus ook voor staan. En daar trek ik mezelf ook best wel voor, als ik eerlijk ben met klanten. En narcisme, daar wil ik het eigenlijk hebben over het thema meteen. Laat ik meteen het thema er even ingooien. En narcisme is narcistisch trekken, in dit geval. Laten we zeggen dat je een relatie krijgt. En je wordt helemaal in de watten gelegd. Niets is te veel. Mooie liefdesbriefjes, rozen, champagne,
de toilet, parfum, wat dan ook. Je wordt helemaal in de watten gelegd, maar ook gewoon. Wat ben je mooi, wat zie je er goed uit, wat geweldig. Nou ja, je echt. Maar eigenlijk een beetje dat je, nou ja, eigenlijk ben je zo, word je zo in de watten gelegd dat je denkt, nou, dat is een hele goede match. Ja, je vrienden vinden het een super goede match, je familie vinden het een super goede match vaak. En nou, dat gaat zo 1 maand door of 2 maanden. Totdat er iets gebeurt dat je ineens omslaat. Iets kleins, iets wat je zegt of wat je doet of wat dan ook, heel iets onbenulligs. En ineens slaat hij om en wordt hij boos. En jij denkt, oké, wat heb ik fout gedaan? Het viel toch allemaal wel mee? Het is toch wel oké zo, weet je wel? Nou, weet je, en dan zegt hij op een gegeven moment, nou oké, ja, weet je wel. Ja, dan denk je, het zal wel weer goed zijn. Maar dat wordt eigenlijk steeds vaker. Dus steeds vaker krijg jij te horen van, je doet het niet goed, je bent niet goed. Je bent geen knip voor de neus waard, je kan het allemaal niet. Je hebt mij nodig, vooral je hebt mij nodig. En weet je, en dat gaat dan een beetje onderhuid zitten, zo onderhuid zo, dat je denkt van, ja. Maar naar de buitenwereld toe is hij gewoon een hele goede gast, weet je wel. Hij is, je vrienden vinden hem nog steeds leuk, je familie vindt hem nog steeds leuk. Je gaat, misschien durf je het ook niet, maar misschien dat je het zelfs bespreekt. En dat ze zeggen, joh, die man is hartstikke leuk, jullie zijn dus heel goed setje, jullie passen mooi goed bij elkaar, hè? Qua uiterlijk misschien nog, of qua alles, qua vibe, dus jullie passen gewoon heel goed bij elkaar. Nou, dus jij denkt, ja, oké, dus eigenlijk ga je twijfelen aan jezelf. En hij zegt ook steeds van, ja, maar nee, jij, laat mij het maar doen, want jij kan het niet. En dat gaat zo door en dat gaat zo door en dat sluipt er gewoon in. En op een gegeven moment, ja, denk jij, slokt hij zo jouw leven op, dat jij denkt van, is dat normaal? Je vrienden zie je al niet meer, je familie zie je eigenlijk steeds minder. Hij isoleert jou in feite van je vrienden en van je familie. Ik spreek even in de jij-vorm, het hoeft natuurlijk helemaal niet zo te zijn dat jij dit hebt meegemaakt. Maar of je klant dit hebt meegemaakt natuurlijk, dat kan absoluut. Dus even wat ik denk van, oh ja, dat doe ik als thema's, dan doe ik dit even erin zetten, omdat het best wel belangrijk is, weet je wel. En vaak hebben mensen die in zo'n relatie zitten het niet in de gaten. Het is pas heel laat dat mensen eigenlijk, of soms nog ineens, maar gaan ontdekken van, hé, er klopt hier iets niet. Ik voel me gewoon echt, ik weet niet meer wie ik zelf ben. Ik voel me niet meer gelukkig. Ik heb geen geluksmomenten, maar ik voel me ook gewoon niet fijn, weet je wel. Maar het zal wel weer aan mij liggen. Want ze denken altijd, of jij denkt, dat het aan jou ligt. En dat is zo geraffineerd, weet je wel. Nou, ik zal even opnoemen, weet je wat het is? Ik zal even opnoemen of ik alles gezegd heb, maar ook een paar punten waaraan je dus de narcistische trekken kan herkennen. Nou, in het begin heel vriendelijk en overladen met complimenten, had ik al gezegd. Totdat je ineens in zijn ogen iets doet wat hij vindt wat niet door de beugel kan, had ik ook al gezegd. Wil bewonderd worden, dat is echt zijn ding. Hij wil bewonderd worden. Verslaafd aan aandacht. Want hij doet de deur open, here I am, weet je wel. Dus dat is echt zijn ding. Vaak extreem jaloers. Voelen zich best wel bijzonder, of willen zich best bijzonder voelen. En gespeeld charmant zijn. Dus naar anderen toe is hij hartstikke charmant. Echt een super aardige gozer. Maar in feite is hij dat niet. Hij heeft geen berouw en geen schuldgevoel. Sorry zeggen, dat zit niet in zijn woordenboek. En ze hebben vaak een groot ego, en dan komt deze weer. Vaak een groot ego. Als je hem andersom trekt, kan het ook een ego betekenen. Zeker als het om persoonlijkheidskenmerken gaat. Is het zo dat elke narcistische trekjes persoon dit heeft? Nee, het kan ook een combinatie zijn van dingen. Of dingen die er nog bij komen. Niet alle dingen. Dus het hoeft niet allemaal in dit plaatje te bestaan, maar meestal is het wel zo, omdat het, dit vaak de grote kenmerken zijn van een narcistisch type, zeg maar. Ja, vond ik op zich wel een bijpassend thema, en zeker omdat ik zelf vaak de zonne trek voor klanten, als het om een partner gaat
vaak, ja, best wel regelmatig. Laat ik zo zeggen. Ja, goed, waar kan de zon nog meer voor staan als die andersom ligt? Voor een macho, arrogant zijn, dat kan ook. Of hij ligt er als je teleurgesteld bent. Dat zijn natuurlijk ook weer aan je vraag. Er zijn moeilijkheden. Nou ja, het ligt inderdaad, zeg ik al, het ligt aan het thema van de vraag. Op je werk, bij je financiën, op het liefdesvlak. Of om welk thema het ook gaat. Dan kan je ook weer teleurgesteld zijn. En dan kan hij er ook liggen, zeg maar. Nou, de zon in je dagelijks leven. Op het moment gaat alles goed, dus wees blij met hoe het allemaal gaat. De zon komt niet voor niks op je pad. Het is even als voorbeeld wat ik hier zeg, ik leg even de kaart uit. Het is niet een reading op zich, dit is echt de uitleg van de kaart op zich, waar jij ook veel aan kan hebben. En nou goed, jij voelt je gewoon goed, je zit in een geestelijke flow, je hebt doorzettingsvermogen. Dat is ook echt mooi in de kaart, dat je doorzettingsvermogen hebt, leidinggevende, een mooie tijd aanbreken. Dat is waar je voor staat. Tip. Nou, hoe voel je je? Hoe gaat het met je en hoe voel je je? Dat is belangrijk. Hoe gaat je relatie op het moment? Gaat het goed? Of zijn er toch nog wat pasjes die zo nu en dan wel een beetje tevoorschijn komen? Heb jij het idee dat diegene je relatie narcistische trekjes heeft? Of is hij egoïstisch? Dat is ook nog een verschil. Ik had vorige week een klant, die zei eigenlijk uit als de bloem narcistisch, narcistische trekjes, dat maak ik er dan van. En toen dacht ik, of toen kreeg ik door, dat was niet zo, het was gewoon egoïsme. Dat was wel een groot verschil. Egoïsme is gewoon, je denkt alleen maar aan jezelf, aan de ander denk je gewoon niet, dan kom je niet op of zo op de een of andere manier, het gaat gewoon alleen om jou. En als jij iets wil, dan gebeurt het. Jij neemt de leiding, wat jij wil gebeurt, het interesseert je ook eigenlijk helemaal niet wat de ander wil. Dat is egoïsme. Narcisme is echt wel anders. Narcistische trek is echt wel anders. Dan is het echt dat onderhuidse. Kijk, egoïsme, dan heb je ook vaak wel in de gaten. Of dat hoop ik voor je in dit geval, weet je. Want die mensen, die zullen ook misschien wel een worst zijn. Die zijn ook helemaal niet bezig van weet jij het of weet jij het niet. Maar narcistische trekjes, die mensen die zijn toch wel best wel slim, weet je wel. Dus die isoleer je van familie, vrienden, wat ik al zei. Die kunnen ineens uit hun slof schieten. Jij hebt het ten alle tijden gedaan. Altijd. Jij ten alle tijden. Kunnen geen sorry zeggen. Egoïstische mensen kunnen wel sorry zeggen. Dus er zit echt wel een groot verschil in, weet je. En toen zei ik ook tegen haar, is het dan zo dat hij jou vervelende, dat hij zegt echt vervelend tegen jou is van, maar jij kan het helemaal niet en je bent gewoon een loser en je ziet er niet uit en dat soort dingen. Ik zeg, voor mij zegt hij dat niet tegen. Nee, dat klopt. Kijk. Dus dat is ook wel een verschil, niet dat je te snel zegt van, ik heb nu te maken met een narcist, plom, stempel, weet je wel, dat is natuurlijk ook weer niet altijd het geval, zeker niet. Nou goed, het thema narcisme, wat ik al had uitgelegd. Persoonlijkheidskenmerken. Nou, heb je een vraag dat je net iemand hebt ontmoet, of waar dan ook, en je denkt, je trekt de zon, super enthousiast, hele lieve mensen, ze zijn niet te stoppen, ze bruisen van de energie. Vaak staan ze ook in het middelpunt van de belangstelling, maar dan wel op een positieve manier. Meer van, als ze binnenkomen dan gaat de zon stralen, dan wordt er aandacht op hen gericht, maar dan op een positieve manier. Sterke persoonlijkheden. En ze zijn ook wel dat ze het ook op zich wel fijn vinden om in het middelpunt van de belangstelling te staan, dat wel. Maar vaak staan ze dat gewoon ook. Ja, en vaak zijn anderen de planeten of de sterren die er omheen draaien. De zon is natuurlijk ook een ster, absoluut. Maar dat even qua gevoel, weet je wel, zij zijn dan ook vaak de stralende zon in dit geval. Goed, persoonlijkheid, zei ik al, de zon is geen persoonlijkheid. Nee, wat voor werk past bij je? Wel de welbekende vraag, wat voor werk past bij je en je trekt de zon. Leidinggevende functies, eigenlijk zei ik het net al, leidinggevende functies. Werk met dat jij in het middelpunt van de belangstelling staat. Dat zei ik ook al. Een artistiek beroep, creatief beroep kan het ook zijn, absoluut.
Werken met elektriciteit, misschien had je die nog niet in smiezen, dus dat het ook werken met elektriciteit kan zijn. Werken met de zon, misschien zonnepanelen zelfs, laten we een hele andere kijk erop nemen. Warmte, zoals een weerman of een weervrouw, kan ook. Goedemorgen, goedemorgen. Of een brandweerman, vrouw. Dat kan ook. Misschien zou je die ook niet zo snel in de smies hebben gehad. Nou, in combinatie met andere kaarten. De zon. Je trekt eerst de zon, dat is belangrijk. Moet ik het goed zeggen voor jullie, want dat er niet een spiegel bij is. Eerst trek je dus de zon, dan trek je het de ruiter. Dus eerst de zon trekken en dan de ruiter. Er is positief nieuws. Er zijn positieve gedachten. De ruiter kan ook staan voor gedachten. Ik weet niet of iedereen dat weet. Dus de positief nieuws zijn positieve gedachten. Hoe mooi is dat? Nou, trek je de zon met de slang. Deze jongen. Dan, een leugen komt aan het licht. Dus er komt een leugen aan het licht. Of het is een illusie. Er komt een leugen aan het licht of er is een illusie. Trek je de zonne met de doodskist of lijkkist. Lijkkist klinkt altijd een beetje. Het allebei, klinkt eigenlijk allebei niet. Over grote transformerende gedachten beschikken. Dus over hele grote transformerende gedachten beschikken. Dat zijn ze samen. Want deze staat natuurlijk ook voor transformatie. Kijk nog maar eens een keer terug naar lijkkist, doodkist, themakaart die ik hier ook heb staan. En daar zeg ik het ook nog eens in, zeg maar. Nou, de beer. Dat is zo vaak jaloezie, hè? Dus zichzelf of anderen geen bekendheid gunnen. En roem, dus elkaar, ja, dat gun je een ander niet, dat wil je liever zelf hebben. Vaak is het, als je het een ander niet gunt, dan heb je het zelf niet en dan wil je het zelf heel erg graag. Dat is vaak misgunnen. En jaloers zijn heeft eigenlijk altijd betrekking op relaties. Dus meer op jaloers op de partner van je vriend, of weet je wel. Dus dat is natuurlijk, dat heeft altijd met relaties te maken. En misgunnen is vaak op wat iemand heeft. En dat je dat zelf graag wil hebben. En als laatste, de zon met de sterren. Een onverwachts groot succes. Een onverwachts groot succes. Nou, kijk. Dat was de zon. Kort, maar krachtig voor mijn idee. En hele mooie, sterke, zeer positieve 2+ kaart. Je hebt 2 plusjes staan, toen werk ik nog met de miljoen. Nou goed, dus dat is mooi. Heb jij een vraag erover, over de zon specifiek? Of dat je van joh, staat hij daar en daarvoor? Want daar trek ik hem zelf meestal voor. En wie weet denk ik, oh, dat wist ik zelf niet, daar leer ik zelf weer van, weet je. Nou, dus stel de vraag hieronder, dan beantwoord ik hem. En de volgende keer gaan we het hebben over het maandje. Dat is hem dan. Maandje, kaart 32 en de mail allemaal. Ook kaart 32 natuurlijk. Heb je daar een vraag over? Dan hoor ik het graag. Het maandje gaat over emoties en het maandje gaat ook over werk. Het is echt een werkkaart. Absoluut. Als jij echt zegt ik wil een algemene legging zonder een vraag of gewoon hoe gaat de toekomst of dan heb je eigenlijk geen vraag. Het is gewoon de toekomst. En je legt deze op in een grote legging of in een andere legging. Dan is dit wel echt een werkkaart. Hij kan ook staan voor emoties. Staat hij zo, misschien geen werk of moeite hebben met je emoties. Dat ligt dan natuurlijk wel aan je vraag. Maar goed. Dus dat is het thema. En je kaart 32. Mocht je daar een vraag over hebben, stel hem hierin, want dan neem ik hem mee in het volgende filmpje. Het is nog niet gebeurd. Niemand heeft dat nog eigenlijk gevraagd. Dus wees de eerste en dan neem ik het mee in het volgende filmpje. Is op zich ook leuk, toch? Om je vraag daarin te zien. Dat was die ook weer. Dus de volgende keer ga ik het hebben over kaart 32. En ik zou zeggen tot de volgende keer.